tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur, but I love the race. Morning, 7:15. Leuk dat je kijkt naar deze video. We zijn in Zweden. Vandaag is dag 4 van ons tripje. Zondag heenreis. Maandag dagje Malmö. Gisteren dagje klimmen en Vikingdorp. Vandaag elandensafari en ribvaren. En morgen dagje Kopenhagen en 's avonds naar huis. Dus we zijn al een paar dagen onderweg. Ik ben met de school uit Oosterwolde. Om 8 uur willen ze rijden. Dus ik ga nu naar de bus opstarten. En dan gaan we rijden naar de elandensafari. Op de camping. Lekker geslapen? Ja, jij? Best. Zin in vandaag? Hier zijn we nu. En dan moeten we naar, hoe heet het daar? Margarit. En later gaan we daarheen. 12 kilometer, 1,5 uur. Compleet hè? Ja. Mooi. Oeh. Van Zweden om 0806. Gaan we even een andere route. Ja, die pakt een andere route. Kijk, dit is ook weer. Het is helemaal binnendoor. Kan ik even die punten staan, jongen? S. Ja, maar deze. Wanneer zie ik jou eens weer? Vertel het mij. Jij en ik samen worden één. Ik wil nooit meer alleen. Brothers of the highway. Brothers of the highway. Children of the west. Eastbound and down, loaded up and trucking. En een vrouw in een eindeloze stoet. En dat voelt goed. Dit is het antwoord op je vraag. Rij maar door, want daar ben je drukker voor. Een paar jaar geleden, dat ik stond te liften. Big wheels rolling, moving on. Waiting for the day. Maybe I am sorry. Tell me that you stay. Even though you're beautiful. All these roads before, time and time again. Ik trotseer elke storm, wind en regen. Als ik achter het stuur zit, schijnt de zon. Overal komen ze me tegen. Ben ik op mijn gemak. Ik heb het Snapchat soundclip op, die ga ik straks even... Ik heb er Muziek. Deze zijn er. Bus. Oh, Ja, bij ons horen we Dus gaan jullie ook gewoon de foto's Noordkaapreizen. Mooi. Zie je? Oh, Leuk is het vorig jaar. Waar is hij?
Portugal. Wat? Portugal? Ze zeggen dat denk ik van een Noordkap. Mooi. De Ruud. Oké, bij de elanden safari. Nog een bus. Yeah! So, ladies and gentlemen, welcome to Sweden and welcome aboard the safari train. And right now there are 16 moose in the park with different names and Oh, luchtvering! Oh nee! his name is Pelle. He's 3 years old. Pelle, he became a father Oh. last 2 weeks ago. Little girl named Petronella. Petronella. And they used to eat a lot of grass. So we had the cow and her. They don't have so big antlers right now because they drop the antlers every year in February. First they drop one, then they walk around 3-4 days with only one antler on the head until they drop the second. Protected with a very soft skin called velvet. I think he's going to the toilet here. They just turning around thinking no one is seeing them. 10 kilo, but after 1 year it weighs 200. And the mother is, her name is Svea. She's easy to recognize. She has much lighter face, extra mascara around the eyes. Ja, schijten. From another park, Op dat kind. Voor je moeder moet je het hebben. Borås djurpark. The world's smallest deer lives in South America, and the world's largest deer is Alces, the Latin name of the moose. And we also have another bull laying on the left side. Ja, daar. And what you see now is the largest land animal of North America, the bison. And today there are about 500,000 bison all over the continent. Hallo? Holy shit, wat is dat groot. Yellowstone National Park. The breast is very wide and thick. The flanks like a circus ape. Instinct. And after 10 minutes, they are sexually mature when they are 3 years old. La, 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 la. Nou heb je mijn tak opgegeten. Unlike the moose, who always drop them every year. Oh ja, kijk, die wielen zijn meegestuurd. Ik denk al, wat neemt hij die wachten mooi. Here on the left side we have a bull. His name is Dante. He is 3 years old. He is a new member in the park. His twins. The twins, they are 2 years old, these smaller bulls. And then we have a female walking on the left side in the ditch. And I think she is pregnant also. Difficult to see something because the baby is so small. Now if you have the possibility you may touch his antlers. Feels almost like a kiwi fruit. The antlers is very sensitive, they don't fight with the antlers during the summertime. Because it's filled with blood vessels Oeh, dat voelt lekker. under this soft skin. To supply the antlers with nutrition while growing, for example calcium. It grows really fast, especially during the early summer, 1 centimeter a day. In September they have grown to its full size again.
and then the skin is drying out. So you start to. En nu naar het RIP varen. Ja, dat zou best wel kunnen hoor. Dan is het nog Helsingborg, daarboven is het. Gisteren waren we dan hier geweest. Dus dan gaan we weer zo en dan weer zo. Jazeker. Dus ook weer 1,5 uur rijden. Voor je eigen station op de bakken. Je weet het precies. Maar ja, op een of andere manier is het toch altijd... En je bent altijd toch nog heel best gezegd. Nee. Maar gewoon wel en dan naar rechts toch? Je hebt het nooit toch? Zo. Ja, droge Hij zit er naartoe. Door het geld. Nee, dat is wel hard. 4 boten toch? Nee, 2 boten. Precies. We gaan dus alle maximaal die stoelen wachten. Ja, dat... Weet je dat niet? Weet je niet? Flauw, beter bij kennen. wat lekker maken. Ik moet op Married at First Sight op de laag kijken. Zo. Hier. Ja, maar wel. Een leuke... Nee toch? Wat geeft hij aan op dat ding? Ja, ik moet hier erin. Ja. Nou ja, het is succes. Achteruit rijden toch? Ik kan heel goed achteruit rijden. Natuurlijk zou die kan. Door die fiets Ja, dat kinderen dat rijden maar op. Ik vind het nou niet heel busgeschikt, maar Daar gaat hij. Jonas Vingegaard. Geweldig jongens, we gaan kijken. Het is Ah, kijk. we kwamen meer van links. En dan als je daar bij dat witte huis naar links... Oh, er zijn heel veel witte huizen. Nee, hij had hem hier ergens neergezet, maar dit zijn gewoon niet. Eeuw. Nou, ben je Ja, van zo'n. Ja, maar ik weet niet waar we heen gaan. Hallo. Zie je, ze wachten op een zwaai. Die daar zegt hij, daar. Kijk eens. Klasse 1. Badsleep. Hier, dan moet je de badsleep aan. Nou, die kunnen we wel een klein duwtje geven, toch? Oké, nu zijn we in Mullen. Voor het RIP varen. En ik blijf hier, want ik sta ergens waar ik niet mag staan, denk ik. Nou ja, die mannen van die bootjes zeiden dat ik hier moest gaan staan, maar... Oh, zijn dat die bootjes? Heel warm nu al. Je moet echt je trui uit hoor. Tschüss!
lighthouse in the whole of Scandinavia. It equals 3.6 million normal light bulbs. So in 1972, a Danish Oslo ferry actually hit the little white lighthouse on the cape. Half of the age of the Earth. Before that, there wasn't much. There was for three drives every day, if the weather is okay. Pay attention to the other one. Oké, we gaan rijden. 122 kilometer, 2 uurtjes rijden. Oh, wat swing me around, fall in line, crying up the discotheque. Solo fietsen. Zo? Ja. We hebben de grootste, we hebben veel. Kijk eens in één keer. Hartstikke idee. Zo. Oh, jullie hier eruit. Nou, hoppa. Geweldig, hartstikke mooi. Dankjewel. Alles toe. Even zien. Einde werkperiode. 16:42. 350 kilometer gereden. Ja hoor, pak maar. Precies 350. Hoi zo. Joe, geen probleem. Doei doei. 8 uur. Ik ga nog even achter mijn laptop en daarna douchen en koersen. En ik hoor straks nog hoe laat we morgen gaan rijden. Want we moeten morgen overdag 9 uur rust maken in Kopenhagen. En volgens mij willen ze daar vrij vroeg zijn. Want hoe eerder we zijn, hoe eerder we s'avonds ook weer weg kunnen. Ja, dus lekker koersen en tot morgen. Morning. 8:30. Koffer inpakken. Busje starten en naar Kopenhagen. De groep gaat een dag Kopenhagen in. Mijn collega komt daar ook weer. Dan gaan wij de hele dag 9 uur rust maken. En vanavond gaan we naar huis. Dus we zetten ze af en dan rijden we naar ons hotel en dan wachten. Dit is een hint, denk ik. Beginland, Zweden om 8:39. Nou, het past er echt vet makkelijk in. Ik weet niet wat daar gebeurd is, maar waar al die kratten ook zijn. Ja. 92 kilometer naar Kopenhagen. Een uur en een kwartier rijden. We zetten ze uit bij de Kleine Zeemermin. En dan gaan we via de Oresundbrug, via Malmö. Geweldig. Hij is er nog niet.
Nee, die dan nog niet weer. Een beetje bij. Vest. Dopsysteem. Zo. Marco van Denemarken. Ja. Oh, nu zie ik hem wel. Wacht. Volgens mij moet bij VWO heel veel zijn. Kijk, hier stond vroeger stadsmuur. Dan moest je je melden bij dat hokje. En dan mag je erin. Checkpoint Charlie. Ja. Ballen bij de meekijken. Nou, ben je plat of niet? Kees. Mijn bedjes. Zeg? Nou ja, kijk maar. Zijn we hier even geweest vorig jaar? Wat zei je? De Saga. Gaan we bovenin zitten, lekker in het zonnetje, uit de wind. Ja. Nee. Oeh, klimmetje heren, kom aan. Klein zeeman inderdaad. Zeker. Kijk hier, hier. Ja. Nou, pak je spullen jongens. Ben je goed spul voor wat gaat Of je het nou nodig hebt. Geweldig. Nou jongen, no game en acting. Gewoon Dit is Mooi. Sony. Sorry, zit ik alweer in die camera van je? Oh, maakt niet. Nee, maar die vent staat daar zo achterlijk. Ik weet zelf ook wel dat ik de beeld sta, ja. Ja? Ja. Mooi zo. Please, beautiful lady. I know. They need a wheelchair. Nou heb ik ook geen zin meer om die stomme kleine zeemeermin te laten zien. Ik ga wel weg. Kijk maar even op Google. Dus zo'n klein gouden popje. Nou, geweldig. Please, beautiful lady. Ja, flikker op. Ik weet zelf ook wel dat ik niet goed geparkeerd heb. Ik ga toch weg? Zit je dan te zeuren, joh, paling? Nou, even kijken. Het is nog 5 kilometer terug naar het hotel. We zijn er net eigenlijk langs gereden. Een stukje terug. TomTom het niet? Daar ben ik er zat van.
Ik ga hier U-turnen midden op een kruispunt. Vind ik wel even lekker. Het is ook weer handig midden in de stad met je vrachtwagen. Dit is. Hij heet Dirkie. Waarom mogen Litouwers overal parkeren en Nederlanders bijvoorbeeld niet? Maar hier staat toch duidelijk vrachtwagenparking tussen 7 uur 's avonds en 7 uur 's ochtends. En dan ben je een bus en dan zet je hem gewoon neer. Pieter past er zelfs wel voor. Eindland Denemarken. Hoe laat leven wij? 11 uur 8. Oké. Dan mag ik vanavond om 20 uur 8 weer rijden. 11:08. We staan hier geparkeerd en er staat verboden voor vrachtwagens tussen 7 uur 's avonds en 7 uur 's ochtends. Nou, als je goed kijkt ben ik geen vrachtwagen, dus ik zet hem hier mooi weer neer. De groeten ermee. Pieter komt ook. Er is hier nog precies 14 meter vrij voor Pieter. Wat kan ik gaan met welke Kees? Hallo! Ubertje. Wow. Hallo. Hotel. Ja, hier receptie. Yes. Dank u. Geen verreizen. Kijk, en dan denk je overdag in een hotelkamer is leuk. Ja, maar normaal gesproken check je om 3 uur in. En dan is het prima. Maar nu, overdag gaan ze natuurlijk klusjes doen, hè. Voordat de mensen inchecken. Schoonmaken, klussen. Dus naast mij zit iemand precies te boren. Maar ik ga nou toch niet slapen, maar ik ben net wakker immers. Maar ja, dat lijkt altijd zo mooi. Maar dat is het dus eigenlijk niet. Slaap lekker. 8 uur. Ik heb vanmiddag 1 uurtje geslapen. Tussen 3 en 4 denk ik. En nu ben ik weer klaar om te vertrekken naar de bus. Ik ga om 9 uur rijden. Ja, en dan gaan we beginnen aan de terugreis. Mijn groep die wil graag om 9:30 opgehaald worden. En Pieters groep om 10:30. Ondanks dat het dezelfde groep is. We zouden eigenlijk samen rijden. Maar goed, dat gaat even anders. We hebben onze boot... Hier gaat een raam dicht. Oh, open. We hebben onze boot omgeboekt naar 11:10 in plaats van 1:15. Dus ik heb een bootje eerder sowieso. Dat heeft de planning gedaan. Die had ik even ingelicht. Dus dat is perfect. En dan zien we straks wel even hoe lang het daadwerkelijk duurt. En zo. Ja. Nou, mooi. Let's go to the bus. Geen bekeuring. Oké, ik ga mijn dienst starten. Even zien. 21:13. 21:13.
13. Plaatsen beginland Denemarken. 21:13 Kopenhagen. Let's go. Naar huis. Nou ja, bijna. Wat de fuck is dit nou weer, joh? Het is al lang, maar het kan geen kwaad, dan is het rusten op de weg. Dus ik heb van tussen 3 en 4 heb ik even geslapen. En toen werd ik helemaal bezweet wakker. Ja, ik heb het altijd als ik overdag moet slapen, dan zit ik heel raar te dromen en zo. Ja, dat is echt niet leuk. Ik heb de boot laten omboeken naar 11:10 sowieso. Dus we hebben sowieso een boot eerder. En mogelijk als we daar zijn nog eerder. Dus... Hallo allemaal. Hallo. Leuke dag gehad? Ja. Mooi. Ik ben ook bij boot. Ja, het zit erop. We gaan richting de boot. Dat is ongeveer 2 uurtjes vanaf hier. Dus je kan even lekker gaan chillen. En dan moeten we op de boot er weer even uit de bus allemaal. Nou, hetzelfde als de heenreis. En daarna gaan we de nacht in. Dus dan kun je... Maffen, ja. Je mag nu ook. Maar dan weet je dat je straks nog wel even gestoord wordt. Of was je dat al? Ga je wel doen dan? Oh ja, we gaan naar huis. We zijn bij de boot. Ja, ik denk dat hij op een vies water gaat zitten. Ja. Wist je dat de zee is? Duurt kan een half. Daar. Dit is een totaal overlevenlijn. Alleen maar de wegen zijn, maar... Ik zit niet meer bij. Zo. Oh. Ja, als hij het zegt, is het zo, ja. Precies. Wist je dat er nog haaien staat? Ja, dan is het overleven. Ja. Oh, dat is lekker. Oud, hele goede vrucht. Wat was je lievelingsgroente? Ja. Ja, maar ik heb een beetje... Ja. Ah, dit is wel logisch. Dit op. Jij weet dat we komen. We hebben nog 8 uur. Ja, dat ziet er niet heel lekker meer uit, maar... Want ik heb ons... Here we go. Take nou een loop. Je bent zo dom. Ja. Ik vind het zo lekker. Neem anders deze. Maar dan hou je van je. Zo lekker. Oh. 10:00. Ja. Yo. En zo doen we het. Ja, hier is een stoplicht. Bootje leeg en dan gaan wij erop.
dat is mijn lust. Door het donker, het gaat nu toch wat langer duren, want het zit hier echt potdicht. We staan op dek 2E. Roos. 2E. Half uurtje. Drokte hier in de boot. Oh, yay! Snel gedaan. Mooi 3 kwartier erop. Oh. Geen idee of dat de bedoeling is, maar ga er zo mee. Wij zijn binnen. Wegwezen. Ja, dat is ook. Als je me moeten hebben, dan komen ze me maar halen. Nee, daar zitten die kinderen allemaal een beetje zeker. Ja, dat is Flixbus, hè? Dat is de makkelijkste manier om illegaal te reizen. Ja, maar daar heb je ook weinig paspoortcontrole, dus je kan zo elke grens over. Ja, en voor een habbekrat zit je waar dan ook. Voor 30 euro ben je aan de andere kant van Europa. En wat is dan het nadeel? Dat je heel lang in een bus zit. En allemaal tussenstops hebt. Als jij naar Praag wil, kan het zo wezen dat je via Rome gaat. Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Oh, deze kant op, denk ik. 490 kilometer tot aan Amsterdam. Aankomst zonder stop was 6 uur 40. Moet 3 kwartier maken. Aankomst op school is 7:30 trouwens. Ik kan waaien, maar geen echo. Nou, dan halen we mijn nieuwe kameraad zo ook weer in. Dat is lullig. Nou, die barre trucker daar zo. Ja, de oud-ijzerboer was dat. Ik sta hier voor een of andere brug. Allemaal van die stomme gele busjes. Ja? De lul. Ja, met de brug uitslingeren.
Kom eraan. Was er een hand op de weg daar? Zwaartransport, die brug, daar ging iets overheen van 180 ton of zo. Maar die brug moet 20 minuten uitschudden, want die is heel oud, die vertrouwen ze niet. Anders waren we zo eroverheen gegaan. En weet je hoe lang het wordt duren? De eerste goede kant nog, maar toen zijn we echt 5 uur lang. Dus we moesten heel teruglopen toen weer. Dat was zal denk ik wel door dat niet meer. Ik start net de motor en zegt hij AdBlue bijvullen. Ja, heb ik niet gedaan. Zonder doet hij het ook wel, toch? Zo! Even snel plassen. Pieter is er ook. Ja, beter. Ik kom er tegelijk aan op school. Ik kan alleen nooit plassen als de bus vol is. Het rijdende toiletje. Hey! Jongelui, check even goed dat je alles mee hebt. Onder de stoelen, in de rekken boven je. Ik kan gelijk de stoeltjes even netjes terugzetten. Vuilnis in de zakjes. Hebben jullie weekend? Ja. Oké, dat is fijn. Goed weekend dan. Bedankt voor de gezelligheid. Was gezellig. Yes, we staan normaal. Rennen, rennen! Hallo! Oepsa! Van onderen, die vergrendeling doet raar. Ik doe de andere kant ook even open. Morgen.
Ik heb achter 1 kapotte rugleuning. Nee, die is lam, dus dat was niet zo. Ja, ik voel het, ja, deze. Ja, dus die Meijer die Zo, busje leeg en al opgeruimd. Precies 8 uur, nu snel naar de zaak, want ik moet om 8:45 stilstaan. Nou ja, het is 40 minuten rijden en dan nog even tanken en wassen. Dan hebben we onze nachtuurtjes weer maximaal gespendeerd. 12 zijn dat er, die we 's nachts mogen werken. Eigenlijk wel goed gelopen. Op een gegeven moment zat ik echt slecht. Ik was heel moe. En oh. Ja, op een gegeven moment zat ik echt niet meer lekker. Dus toen ben ik gestopt en toen heb ik een kwartier met mijn ogen dicht op mijn stoel gezeten. Dat was echt 3 kwartier na de pauze. Toen kakte ik volledig in. Dat is vaak zo, na de pauze. Dus toen heb ik even een kwartiertje met mijn ogen dicht gezeten op de stoel. En ik weet niet hoe ik het toen heb gedaan, maar we zijn de nacht doorgekomen in ieder geval. Doei! Eigenlijk pas om 6:30 of zo dacht ik, nu ben ik door mijn inkakker heen. Oh, het was echt verschrikkelijk. Het was weer een hele taaie nacht. Nou, ik heb weer lopen bellen. Weer lopen bellen vannacht en dan komt het vaak wel goed. Maar ik ben blij dat we er zijn. Wow, kun je je dan slecht voelen, zeg? Het is nog 44 kilometer naar de zaak. Nou, komen we ook eens op een doordeweekse ochtend thuis. Iedereen is hard aan het werk. Ik weet even niet zo goed waar nou dat pijpje zit om hem te legen, maar... Nou, niet goed erboven dus. Kut. Pieter die ging eerst even tanken en ik AdBlue en watertanks en wc. En nu ben ik bij de pomp en Pieter is al door de wasstraat gegaan. En dus dan kan ik nu tanken en door de wasstraat. En dan staan we elkaar niet in de weg of op elkaar te wachten. Hè? Dat hebben wij even snugger gedaan op onze helderste momenten. Zo na een nachtje zitten. Ja, ik ben niet zo helder meer, hè? Nou, nog 1 keertje tanken dan, om het af te leren. Nou, nu al mijn troep opruimen. Dat is toch altijd wel het minste werk. Oh ja, niet helemaal vol doen nou. 250 liter. Bonnetje.
Eindland, 8:15. En we waren 8:15 begonnen. Precies 12 uurtjes. Perfect. I'm gonna drive! Oké, deze bus gaat om 11 uur weer weg. Dus over 1,5 uur. En er is een stoelstuk. De leuning is afgebroken. Of dat nou metaalmoeheid is of ruig gedrag, dat laten we even in het midden. Geen idee, was er niet bij. De schoonmaakster zit erin, die is naar de raampjes aan het lappen van binnen. Ik doe de buitenkant. En dan kan die over 1,5 uur weer rijden. Hè? Moet alleen even die leuning gefixt. Dus ik loop zo nog even naar de werkplaats om dat door te geven. En dan is die eigenlijk klaar. De reis zit erop. De bus is weer klaar voor een nieuwe. Ja, Zweden. 4 volle dagen en een heen- en een terugreis. Ja, hoe laat leven we? 9:30. Ik ben moe. Het wordt vandaag 30 graden of zo. Dus ik ga lekker chillen in het zonnetje. Spulletjes klaarmaken. Ik heb nu precies 45 uur rust. En de volgende reis is de Provence. 9 dagen door Frankrijk met een eigen reis van Veenstra. Dus dat zal de volgende video dan zijn. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je hem leuk vond, vergeet dan niet om wat hypepunten achter te laten. En dan zie ik je bij de volgende video. Doei!